leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Net heb je al kunnen zien hoe Johnny de gradenschijf heeft gemaakt van een stukje afvalmetaal. En dat is best goed gelukt, al zeggen we het zelf. Nu ga je kijken naar hoe de draaiende motorbok is gemaakt. Ook door Johnny natuurlijk. En daar hebben we tekeningen voor nodig. En nog meer tekeningen. En nog meer tekeningen. Je moet wel weten waar je gaat beginnen natuurlijk. En dan komt het laswerk om de hoek kijken. Oh, kijk eens wat draad aantappen. En dan kan je nog meer gaan lassen. En waar rijdt die toch soepel? Staaltjevakwerk weer geleverd. Vind je deze voice-over nou leuk? Laat het weten hier beneden. En dan nemen we dat mee voor de volgende video. Hey. Wat een vertraging erin. Komt het genoeg is? Dan kan het subtiel. Ja, je kunt hem blokkeren. Met een arreteerbout. Even weer recht zetten. Wanneer is hij nou recht? Deze heb ik apart, los. Die kun je eerst aan de motor bouten. Hoe werkt dit? Oh zo. Wat leuk. Er moeten nog busjes tussen. Wat mooi! En deze gemaakt. Het vast ook gefilmd. 360 streepjes. Ja, nou wel even vrezen. Precies eruit. Allemaal met handje. Wat? Waarom heb je de bougies eruit gehaald? Dan draait hij makkelijker. Oh, dat lukt niet met één hand. Spinazie eten. Ja. Even wat spinazie eten. Oh ja, hij gaat al. Ja, ja. Lekker. Daarboven staat ook nog. Heel mooi. Die kan ik ook pakken.
Zakken! Ja. Ja, zakken. Even kijken wat je doet dan. Pats! Ik ga toch afvangen. Ja, maar minder dan ik dacht. En zo is de motorbok gemaakt. Leuk dat jullie weer hebben gekeken. Misschien dat hij de volgende keer erin hangt. Is er nou iets wat je nog graag wil zien of wil weten? Laat het hieronder weten en dan wellicht in de volgende video.